Dus naar voren en naar achteren. Dus goed, kunnen jullie nog een paar fans van jullie meenemen? Pas zich een beetje op aan de volgende einde. We scharen alles met zo. Het is niet simpel naar voren en naar achteren. Dat zou jij ja, dit doen we ook. Dat is een simpel nummer, dat weet iedereen. Zet het maar op naar voren. Ik ben de broer van Jansen. Dan moet het zo niet uitleggen. Kom maar eens. Op de zoen bij je probeert, dat het beweert, niks aan je lief. Nu hebben we weer een nieuwe garage, we doen op en neer en dan ook alweer naar ver. Naar achter, naar ver, naar achter. Ja, zo gaat het lekker. Nu zie naar huis en geen weg kan. Wat ze doen is in je garage. Nu moet op en neer en dan gewoon weer naar ver. Ah, hetzelfde. Naar achter. Kijk, nu de sfeerman. Naar ver. Waar is dat mal zo geweest? Naar achter. Zet je blindjes, hè? Gooi te doen, precies hier voor ons. Allemaal en dan achteraan je school. Kom op dan, die duivel op en neer en dan gewoon weer naar ver. Naar achter. Naar ver. Naar achter. En als je soms niet is te minus, dan denk dan meteen heen deze tent. En nog wat goed gebeurt aan een liedje been, dat maakt toch gar niks uit, want het is de laatste keer.